Het water in de Maas bereikt waarschijnlijk zaterdag het hoogste punt. Ook in de gemeente Venray zijn maatregelen getroffen. Zo zijn de buitendijkse woningen geëvacueerd, werden wegen afgesloten, zijn campings ontruimd en is de noodverordening van kracht. Ook camping Landgoed Gijsteren is sinds een paar dagen leeg. We hebben woensdag het besluit genomen om de caravans die hier achter normaal staan in de uiterwaarden, om die alvast weg te halen. Omdat we wisten dat het water hier zou gaan komen. Maar wij meenden in eerste instantie dat dat voldoende zou zijn. En gistermiddag toen stond Rijkswaterstaat hier op de stoep met de vraag of wij in de gaten hadden hoe ernstig het was. En zij vertelden dat er gewoon heel veel water aan gaat komen nog. En dat er een soort van vloedgolf, zijn ze bang dat die gaat komen. En dat betekent dat het water nog veel hoger gaat komen als dat het nu is. En dat we hier het terrein op wellicht ook water kunnen gaan krijgen. En dat heeft Angela en mij doen besluiten in overleg met onze partners om de hele camping per direct te gaan evacueren. Om te zorgen dat iedereen veilig weer weg kon hier. Ja, want waar we nu staan, daar krijgen we ook natte voeten dan? Of? Die kans is aanwezig, we hopen het niet. Maar die kans is wel zeker aanwezig. We staan nu redelijk hoog lijkt het. Maar er gaat nog heel wat water komen, zeggen ze. Dus hier kan het ook heel nat gaan worden. Ja. Ja, en als je vergelijkt met gisteren, dan is het water ook alweer flink gestegen. Ja, gisteren stond het water tot aan de bomen daar eigenlijk. Gisteravond toen we weggingen. En nu staat het al bijna hier op het pad, dus dat gaat heel hard. Ja. Ja, jullie zitten hier vanaf april. Dat is ook niet echt de start die je had gewacht, denk ik. Nee, totaal niet. Ik bedoel, we namen deze camping over per 1 januari en 1 april zijn we gestart met vol goede moed. En dit is een domper. Maar nou ja, als we hier uit gaan komen, dan kunnen we heel veel aandenken. En dan we komen hier sterker uit. Dat is een ding wat zeker is. Maar vanaf volgende week hopelijk weer gewoon gasten op de camping. Ja, dat zou heel fijn zijn als wij vanaf volgende week weer in ieder geval gasten op het grote veld en het kleine veld kunnen ontvangen. Ja, hier aan de uiterwaarden denk ik niet dat dat gaat lukken. Of het moet gewoon heel goed en hard gaan drogen dan. Maar die verwachting hebben we niet. Maar het zou gewoon wel fijn zijn als je weer begin volgende week operationeel bent. Ja.